Ik ben heel trots op Breda omdat het een hele mooie stad is. Met een hele mooie rijke historie. En ook heel gezellig. Veel cafeetjes. Nu de markt hier vandaag. Breda nu. Je weet het meteen. Uit onderzoek van INO Research is gebleken dat Zeeuwen en Friezen het meest trots zijn op hun provincie. Maar wat maakt de mensen nou zo trots op Breda? Hoe trots bent u op Breda? Nou ja, wij zijn hier op bezoek, dus het is allemaal nieuw voor ons. Maar het is tot nog toe wel goed. Alleen ja, het regent veel, hè? Maar ja, daar is niks aan te doen. Hè? Heel erg blij dat ik in Breda woon, want ik vind het een hele fijne stad. En ik ben trots op de Grote Kerk. Ik ben zo blij dat we die hebben. We nemen onze kleindochter altijd mee naar de Grote Kerk. Breda is een hele gezellige stad, een mooie stad en een rustige stad, relatief rustig. Wat maakt u zo trots op Breda? Nou goed, als je om je heen kijkt, dan zegt eigenlijk al genoeg. Breda heeft een hele gezellige markt op vrijdag. Maar daarnaast zit je ook zo in de natuur. Het heeft veel cultuur en heel veel gezelligheid. En wat vindt u mooi aan de stad tot nu toe? Ja, onder andere die kerk. En de Begijnhof zijn we net geweest. Dat vonden we bijzonder leuk. Ja. De kerk. De hele mooie kerk. Ja, maar 's avonds als hij mooi belicht is, altijd mooi. Ik ben heel trots op Breda omdat het een hele mooie stad is. Met een hele mooie rijke historie. En ook heel gezellig. Veel cafeetjes. Nu de markt hier vandaag. Hele mooie omgeving. Heel veel bossen waar je kunt fietsen en wandelen. Dus ik vind het echt een prachtige stad. Ik woon er graag. Wat vind jij zo leuk aan Breda? Dat weet ik niet. De leuke winkels. De leuke winkels en altijd de markt vind ik wel leuk. Het is jong en gebeurt veel en het is altijd gezellig in de zomer. Wat vind je nou het allermooiste aan Breda? Die kerk. Ik ben trots op Breda omdat ik denk dat we met z'n allen een hele gezellige binnenstad neerzetten. Heel toegankelijk voor iedereen. Ik denk dat daarom mensen hier ook zo graag wonen en zo graag leven. En dat is wel tof, toch? Nou, ik kom hier heel graag omdat ik hier specifiek voor de markt op vrijdag kom. En dat vind ik een heel gezellige markt. Wel de gezelligste markt die er is. En is er nog een plekje in Breda waarvan u zegt, nou dat zouden de mensen nou echt moeten zien hier? De Grote Markt is natuurlijk heel gezellig. Het Masbos is ook heel prachtig om in te wandelen. Het Ginneke is heel fijn om te zijn. Fijn marktje, gezellige cafeetjes. Ja. Breda nu. Je weet het meteen.